zie het maar. Je krijgt de groetnis van de Zwiependij, van de Jouwer. En ik doe de groetnis aan mijn vriend die het aan het werk is met dit mooie waar. De groetjes van Laura om mijn vriendinnen. Hey, heel succes aan het team met de gouden sweep en we geven voor de winst. Je krijgt de groeten van ons uit Jouweren. We zijn hier bij de Zwiependij. Wij doen de groeten om Omke Hendrik en om Siebre. En Johan, daar was ik nog wat zitten in Tukkers. En om Tante Janke en Anthony. En om Gerber en Siebold. Dus zoek men aan gewoon en weer maakt heel veel plezier hier. En natuurlijk om Paak en Beppe. Want wij zijn het lekker vrij en je met er misschien wel werkje. Nou, ik doe de groeten aan mevrouw Petra en jullie oud. En we gaan wat rond Petra. Wij willen de groeten doen om Paak en Beppe op de heide. En in Langwaar. In Langwaar en in Balzen. Ik heb misschien 14 euro rond, maar voor de rest ga ik alles inzetten. Neem de groeten aan mijn zuster. Fokje. En ik wou de groeten doen aan mijn dochter, die zit in Italië. De groetjes uit Jouweren aan Anna, omdat ze een ongeluk had. We doen de groet naar Sibu Siesling, maar die is nou hier het hut aan het werk. Die koe helaas net mooi. Een vakantiegroet uit de Jouwer. Aan alle collega's van Zimmer in Friesland.